Leuk, maar kongslees. Dat denken de meeste landelijke kranten over de kandidaatstelling van Lutz Jacobi. Ze melden haar juster als laatste gadingmakker. Ze moet het opnemen tegen bekende namen als Al Bayrak en Samson. Een strijd die ze nevens de landelijke media neer winnen kan, omdat net in haar kennen zoeken. Maar dat valt wel zo denken ze bij de Thorbecke Academie. Het is natuurlijk een verkiezing waar niet iedereen aan mee kan doen. Je moet lid zijn van de Partij van de Arbeid. Dat de meeste Partij van de Arbeid-leden haar wel kennen. Omdat ze binnen de partij, nogmaals zeker in Noord-Nederland, gewoon heel actief is. Ze heeft ook al punten gescoord, denk ik, met haar verkiezing tot groenste politicus in 2009. Het grote publiek kwam juster voor het eerst in de kunde met Jacobi. En ook de landelijke media. Maar ze schatten haar net goed in, nevens de nagelnaaie campagneleider van de werkgeesterpolitica. Het beeld uit de pers wordt een beetje neergezet als backbencher, als buitenbeentje. Een aantal schrijven ook dat ze niet echt kans maakt. Maar ik denk dat ze daarmee Lutz wel onderschatten in haar kracht en kwaliteiten. Ook op sociale media, als Twitter, wordt er een soort praat over Jacobi. De reacties gaan vooral over haar uiterlijk. Zo twittert verneemt tv-maker Wim de Bie. Velen denken dat Lutz Jacobi, een typetje van mij is. Ja, dat is zo. Hulde aan grimeur Arjen van der Grijn. De politiek verslagjouwer Wouke van Schermburg van de NOS had haar twijfels over de uitstrieling van Jacobi. Zie ineens Lutz Jacobi voor me als minister-president op staatsbezoek bij pakweg Sarko. Dan zie ik toch weer, dan gaat het over een beetje spottend over haar uiterlijk. En dat vind ik heel goedkoop. En dat hoort misschien bij deze tijd dat mensen dat overschrijven. Maar ik vind dat je, wie je ook bent, dat je mensen daarmee tekort doet. Lutz Jacobi maakt er lieke goed wel hutje aan in de komende debatten voor het partijleiderschap. De Partij van de Arbeid staat er wel onbekend dat ze graag debatteren. Ook veel te vaak soms, wat mij betreft. Maar ja, goed, dit zijn wel de mogelijkheden voor leden om goed kennis te nemen van ieders visie en standpunt op hoe het verder moet gaan met die partij. En waarom ze nou juist dat lid zouden moeten kiezen. Sneun kan Jacobi haar krachten meten met de orenkandidaten Samson, Van Dam en Plasterk in een debat in de Blokhuis Poorten in Ljouwert.